Het Simmerblomke. Ik ben afreiziger naar Broeksterwaard met dit prachtige boeketje van Jilledas Bloemenboutique uit de Westereen. En deze is van Boukje, want wij kregen een berichtje van haar baan dat dit hier haar man is verstaan. Dat is natuurlijk ontzettend moeilijk, maar de baan ben er wel ontzettend gerust op haar. Want ze doet het hartstikke goed. Maar dat neemt natuurlijk net bij dat ze haar man ontzettend mist. Nou, de band die woont haar even een opkijkertje aan, dus vandaar dit prachtige mooie simmerblomke. Dus we zullen even zien als ze thuis is. Ah, goeie. Ah, goeie. Is dit Boukje? Ja. Hartstikke mooi. We zijn op zoek naar jou. Wat ik heb een verrassing. Oké, nou. Kun je misschien krijgen? Helemaal verbaasd. Ja, dat is echt een beetje de bedoeling natuurlijk, want anders is het geen verrassing. Nee, dat snap ik. Kun je misschien krijgen een stapje naar voren, want dan kunnen we zeker. krijgen wat buiten zien. Ja. Hartstikke mooi. Ja, want ik heb wat moois voor jou. Dat is heel gek. Nou, dat is zeker wat moois. Wij kregen namelijk een berichtje en ja, daar stiert toch wel wat een verdrietig verhaal in, want ja, je hebt wel een moeilijke hier, Holland, volgens mij. Klopt. Kun je er iets over vertellen? Nou, ja, alleen is mijn man overleden. Dus dat is heel moeilijk. Ja. Plotseling of? Nee, die kanker. Ja, hij had 4 maanden ziek best. En is in februari overleden. Ja, dat is natuurlijk een heel moeilijke periode. Bereikt er dan om? Ja, zeker. Zeker. En op zich, nou ja, gelukkig had ik de baan. En nou, de baan die slepen me er terug. En de liedjes. Ja. Ja, dat zijn net precies de mensen die u een berichtje sturen. Leef. Ja, die zei, we zijn ontzettend gerust op uw man. En ze doet het hartstikke goed, maar ja, dat neemt natuurlijk net voor dat het heel erg moeilijk is. Dus vandaar een mooi bosje bloem. Nou, geweldig. Dat ligt het er maar op, of net? Ligt het erop, dank u wel. Helemaal goed, alsjeblieft. Prachtig. Ik jou hem alvast hoor. Dank u wel. En ik hoop dat het een beetje een luchtpuntje brengen kan in deze situatie. Zeker wel. Zeker wel. Prachtig. Heel mooi. Nou, dit had ik net verwachten. Nee? Nee. Is het iets van de band dat ze zijn actie doen? Nee, eigenlijk niet. Nee. Nee, eigenlijk helemaal niet. Dus dubbel verrassing. Dubbel verrassing, ja. Nou, ik ben er heel wees mee, dus schitterend.